Dat verklaar in belofte. Heel goed. Van harte gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Nou, dit is ook een jonge man. Ja. Jij hoort er helemaal bij. En deze dame, is dat een dame? Meisje. Ja. Meisje, ja. Nou. In de ceremonie wordt een verklaring van verbondenheid aanlijn. Deze verklaring volgt altijd aan het eind van het inburgeringsproces. Vanmorgen gaat het om een Syrisch gezin, 2 Chinezen, een Algerijn en een Iranier. Ik vind dat goed en ik ben blij met het paspoort Nederlander om te worden. Waarom is dat zo belangrijk? Om rustig te zitten. Om rustig te zitten in Nederland. Omdat de ceremonie een van de laatste activiteiten van Hajo Apotheker is, wordt voor hem ook bijzonder. Dit is de laatste keer voor mij hier in Zuidwest-Friesland. En ik maak het altijd heel graag doen. Er zijn daar mensen die wijnen hier al, maar die komen wel uit het buitenland. Uit Syrië en China en overal waar. En dan gaan ze hier een paar jaar winnen. En dan zeiden ze van, ik wil officieel nou Nederlander worden. En dat vind ik een mooi moment om dat officieel te doen. Het is mooi om jouw burgemeesterschap maar een van deze putjes uit te ronden. Zij is het.